Goedemorgen, het is zondag. Het is alweer de laatste dag dat we hier zijn. Of nou ja, morgen vertrekken we, maar laatste volle dag. Wij gaan vandaag onze tent flink opruimen. En ik dacht, misschien is het leuk om vandaag bij Jimmy op bezoek te gaan in de tent. Dus laten we dat doen. Jimmy op bezoek. Jimmy op bezoek. Jimmy boy. Hi Jimmy boy. Dag mensen van het schone leven. Jeetje, het is zo dusty hier, dat wil je niet weten. Maar kijk hoe schoon het bij hem is nog. Nou, vind je? Ja. Vertel, hoe vond je Burning Man? Ja, gekkenhuis. Veel feestjes gehad in mijn leven, veel festivals gehad. Maar dit slaat helemaal nergens op. Zoveel lichtjes, zoveel leuke mensen. Ja. Het is echt niet normaal. Ja. Het is zwaar intens. Intens genieten, absoluut. Maar kan je het aanraden? Zeker, zeker. Ja, het enige wat ik hier mis, we hebben echt super leuk kamp en heel gezellige mensen. Alleen een douche ook. Ja, we kunnen niet douchen, het is zo. Oh. Maar eigenlijk, weet je, je wordt wakker en dan is maar de eerste 10 minuten aan een kwartiertje is even vervelend. En daarna ga je lekker eten en dan ben je het eigenlijk weer vergeten. Ja, en iedereen is vies. Dus dan ook nog is het soort van. Valt wel mee, weet je. Het is wel prima te doen. Ja, ja. Maar was dus fun. Ja, het is super fun. En vanavond gaan we nog dat laatste ding in de fik zetten. Ja, de tempel. En dan is het weer tijd om weer lekker te douchen. En jij slaapt in een super luxe hotel met sauna, weet ik veel wat. Kom alsjeblieft bij ons chillen. Ja, we gaan echt een afterparty doen bij jullie nog. Ja, we hebben zout water. Ja. In het hotel, ergens op de 6e verdieping of zo. Oh, helemaal top. En eigenlijk hadden Hella en ik nog een ander hotel, de Ritz, geboekt. Mm-hmm. Maar ik heb er nog een upgrade kunnen fixen bij het andere hotel. Oh, wat lucky you. Ja. Dus nou ja. We gaan echt helemaal loose. We gaan allemaal 10 uur douchen. En dan, zeker, minimaal. Ja, totdat het water op is. Thanks. Maar het is echt heel fun. Ja, nice. Ik voel me super fris, want we hebben zojuist een douche gehad. Of nou ja, eigenlijk een soort stoombad. Maar dit was echt super, super chill. En je hoeft eigenlijk alleen water mee te nemen en dan dat water gebruik je. Dus je doneert zeg maar water. En ja, dat was echt heel fijn. Yes, frisheid. Yay. Check dit, ik heb een Polska hoedje. Die leen ik even van Ann. En een body chain ook. Ja, die is heel mooi. Ann, vertel. Ja. Wat vind je daar uiteindelijk van? Kijk, wat het was. Ik had gewoon een hele zware eerste dag. Eerste en tweede. Toen ik al aankwam, toen was ik al heel erg van, oh, wat gebeurt nou? Wat gebeurt hier? En de tweede dag had ik een meltdown. Dus toen stond ik in deze tent. Maar je moet eigenlijk ook even laten zien hoe dit... Ja, we gaan even... We hebben dus dezelfde tent. Dit is de situatie nu. En kijk, ik stond hier. Mm-hmm. En ik kon gewoon... Ik zag alleen maar dust. Ik zag alleen maar stof. En ik stond gewoon de hele tijd zo. Ik wist gewoon niet meer wat ik moest doen. Ja. En toen was ik gewoon even zo'n moment van... Ja. Doen. Maar ik moet nu zeggen, het is echt de allermeest bijzondere ervaring ooit. Ja. En zoveel liefde voor onze groep. Ja, we hebben zo'n leuke groep met mensen. Zo leuk. En iedereen is gewoon super lief tegen elkaar en we helpen elkaar. En volgend jaar gaan we zeker weten weer. Ja, en Burning Man is dus uiteindelijk wel... Ja, nee, het is echt geweldig. Zeg maar, vergeet wat ik die eerste dag zei. Happy birthday. Dat is daddy. Ik ben heel blij dat je me hier naartoe hebt. Yay, thanks. Hey, ik zit in de tent met Sofian. Hola. Hola, en wij gaan zo meteen naar de Temple Burn. We hebben net gedoucht. Ja, dat had ik ook verteld, dat we dus lekker gedoucht hebben. Dat is heel fijn. En Burning Man is bijna afgelopen. Hoe vond je het, Fof? Ja, geweldig. Zo leuk. Wat was het leukste? Vuurwerk was wel heel fijn. Ja, gisteren de burn. Ja, Major Lazer. Major Lazer, awesome. Ik vond het ook heel leuk om met jou gewoon lekker door de playa te fietsen. Lekker naar het einde. Vond ik ook heel leuk. Kunstdingetjes bekijken. En s'avonds zijn we een heel groot stuk gaan fietsen. Ja. In het donker kan. En ook met anderen, dat we een hele avond met jullie waren. Ja. Met Hella gefeest. Ja, dat was ook leuk. Dat was ook wel apart, gewoon een hele avond dan alleen maar met één iemand of met Sana. Ja, ook. Is ook leuk. In de tempel gingen. Ja, was echt cool. We hebben gewoon de hele tijd gesplitst met iedereen. En ook weer met z'n allen, dat was ook hartstikke leuk. Ja, en zelfs alleen ook dingen gedaan. Ja. Dus. Ik ben ook in mijn eentje gaan wandelen en dan kwam ik iedereen weer tegen om maar ze lag te pitten. Dat is ook zo leuk. Veel dutjes. Ja. Super leuk. Dus ja, ik ga mijn vlog voor vandaag weer afsluiten. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Dan gaan we kijken. Je ziet alle beelden van dit allemaal. Neem ik dus met mijn GoPro op. Ik hoop dat het allemaal goed gaat. Ik heb hem twee keer tussendoor op moeten laden. Dus ik heb best wel veel beelden. Heb je nu nog genoeg? Ja. Ik denk het wel. Ja, deze vlog heb ik nog in één keer op moeten laden. Gelukkig. Ja. Not bad, hè?
Dus ja, en dan komt de video van de beautycross. Dus ja. Bedankt voor het kijken en ik zie jullie morgen weer. Doei! Je weet dat ik dat nooit doe, maar ja, het is toch Burning Man en ja, het gaat best goed. Dus ja.